Johankie. Wat is dit, Nadia? Paddenstoelen. Hoeveel is daar? 3. Kilo. Wie bly daar, Nadia? Kijk door. Kijk naar je zo. Hallo, wat maak jy? Kijk, en dit voor ons uit. Is dit die eenkoor en sy heksie? Ja, Nie die kabouters? nee. Van hier af. Hierso. Zo, Nadia. Dat je ook gewoon straks. Water, Nadia? Dit niet, nee. Baie diep. Nou neem my goed. Kan ek nie eers kyk of jy 'n mooi Kom je erin nou? Nee, hè? Hoef nie. So maar. Nou neem jy 'n foto af. Nadia, gaan sit. Oké. Kijk eens. Lekker. Mama, ik wil niet meer. Mama, dit is goed. Moet echt afnemen. Je 2 jaar jonger is Rieke, ze met je. Eerlijk. Ah, je blind dingetje. Ja, met lime.
you. Now you can go back to the pavilion with the 800-meter girls under... We just have, if you could just listen, a trophy that needs to be removed. Quiet. And away. Okay, everybody listen, we've got the result. The uitslag. Luister net gauw, ons het die uitslag. Luister net gauw, die uitslag van die 800 meter. En die derde plek van El Shaddai, Koos Roux. In second place from John Wickett, we've got Lungo Bokra. And in first place from El Shaddai, Matthew. Get off these sprinters. Come on. Okay,
you still with me? Just shout yes. John Wycliffe, are you still here? You guys, let's hear it for your athletes out tonight and still hear it for it. Oh, goodness. How's the line? Maar het werkt. Maar ze heeft gekeken. Ze heeft gekeken. Drie keer eraan. Weet niet. Als je kijkt bij ouderdomsgroepen en wat eigenlijk wel onder